want to welcome everybody back to the third presentation in this camp meeting. Ik wil iedereen weer welkom heten bij de derde presentatie in deze camp meeting. We just want to do a quick review of the work that we did yesterday. We willen gewoon ook nog even doornemen wat we gisteren hebben gedaan. So we discussed the Millerite line. We hebben de lijn van de Millerieten besproken. And we saw that the emphasis of Ellen White's writings was the Sabbath. En we zagen dat de nadruk van Ellen White's geschriften lag op de Sabbat. Until we go to which book and which chapter. Totdat we naar welk boek gingen? Welk hoofdstuk was het ook alweer? Bob? Bob? Chapter 33 in Spirit of Gifts, Volume 1. So we go to Spiritual Gifts, Volume 1, Chapter 33. We gaan naar Geestelijke Gaven, deel 1, hoofdstuk 33. And do we know what date that was written? En we weten op welke datum dat was geschreven. Wat was dat ook alweer? You said 48. 1848. In het jaar 1848. But we normally go to early writings, Normaal gesproken gaan we which is a naar compilation. eerste Hopefully geschriften, we all know that. wat een compilatie is, wat vast iedereen weet. I think it's two books, Experience and Views and Spiritual Gifts. Het zijn twee boeken. Eén is Geestelijke Gaven en de andere is eerste geschriften. And the chapter title is The Sins of Babylon. En de titel van het hoofdstuk is De Zonde van Babylon. And we know that early writings was written much later, almost 40 years later. We weten dat het boek eerste geschriften veel later werd geschreven. Dat is 40 jaar later. Bijna 40 jaar. I shouldn't say written because it's just two books put together and republished. Ik bedoel eigenlijk niet met geschreven, maar eigenlijk dat het uitgegeven werd. Het zijn twee boeken die werden samengevoegd en toen opnieuw werd uitgegeven. Hence the title. Vandaar ook de titel. Okay, so I want us to remember when this movement, this subject, Oké, ik wil dus dat we onthouden dat deze beweging, het onderwerp, when this movement looked at this subject, toen deze beweging naar dit onderwerp keek, the subject of the Sunday law. het onderwerp van de zondagswet. So let's not add things to what I didn't say. So we went to early writings. We didn't go to spiritual gifts. We gingen naar eerste geschriften, we gingen niet naar Why geestelijke is that gaven. significant Waarom is dat belangrijk? or problematic, Misschien depending on zelfs how you view it? problematisch, afhankelijk van hoe je er naar kijkt. Okay, so in our group, no one has a thought Oké, in deze groep hier heeft niemand daar een gedachte except over, Alyssa. behalve Alyssa. Go ahead. Ga je gang. Because of the 1888 history, was preparing them for that time. So Alyssa said because of the 1888 history, preparing them for that time. Alyssa zegt vanwege de geschiedenis van 1888 die hen voorbereidde op die tijd. So that's true. That book was written to prepare them for the 1888 history that's about to come. Dat klopt. Dat is het boek dat werd geschreven om hen voor te bereiden op de 1888 geschiedenis die komt. But what's the problem, if I can put it that way? Maar wat is het probleem, als ik het zo mag noemen? This movement has gone to early writings, chapter 33, and has said what? Deze beweging ging naar het boek Eerste Geschriften. En wat hebben ze toen gezegd? What we said about the chapter. Wat gingen we toen zeggen over dat hoofdstuk?
Goes to the title, the subject, why have we gone to 33? Heeft het te maken met de titel of het onderwerp? Waarom gingen we naar hoofdstuk 33? Carol? Kathy? Cathy? Went to it because it was the United States slavery. Okay, so we go to that chapter because it talks about Babylon. Oké, dus we gaan naar het hoofdstuk omdat het spreekt over Babylon. The sin that Babylon commits, De zonde die Babylon begaat. which is slavery. That's what Kathy just said. Wat slavernij is. Dat is wat Cathy zegt. So we're going to, can someone find out when when early writings is published? I think it's in the 1880s. Hopefully I'm correct. Kan iemand even opzoeken wanneer We're eerste geschriften is gepubliceerd? Ik denk you dat can het confirm. Mark, rond de 1880er jaren zijn. am I cutting out? Is de verbinding Oké. slecht? Correct? Okay. We're going to see if we can do something with our internet or not. Even kijken of het met het internet ietsje beter kan worden geregeld. Okay. So we've just confirmed it's 1882. Oké, het is zojuist bevestigd. Het is 1882. Okay, so we're using the book that's published in 1882 to develop a theory or a model. Oké, we gebruiken dus het boek dat in 1882 is gepubliceerd om een theorie, om een model te creëren. And that theory says that there's a slavery component to end time prophecy. En die theorie zegt dat er een slavernij onderwerp aan het einde van de tijd ook Why has actueel is. Ellen White republished that material? Waarom heeft Ellen White ervoor gekozen om dat materiaal wat ze toen heeft geschreven weer opnieuw uit te 6 geven? years before 88. 6 jaar voor het jaar 1888. Someone said earlier to prepare them for that, the events that are coming up. Iemand zei er net ook al, hè, dat het als doel had om de mensen voor te bereiden op de gebeurtenissen die zouden And komen. what does the church or Ellen White publish in 88? En wat publiceert de kerk of Ellen White in het jaar 1888? Got to give her a chance to translate. Linda? The Great Controversy. Grote conflict. Boek How many Groot editions of Conflict. the Great Controversy are there? Hoeveel Do we know? uitgaven zijn er van de Grote Conflict? Some people say 2. Mensen zeggen 2, Okay. So it's at least 2. minimaal 2. Is there 3? They came up with some abridged version that doesn't include everything, and what became called the Great Controversy. Who did that? If you're calling that someone published. Oh, that's recent. I'm not talking about that one. So we've got 1888 and 1911. We hebben dus de 1888 uitgave en die van 1911. So I hate to add information, so I won't. But I think there's another one. Ik denk dat er eigenlijk nog één is, maar ik wil niet I think there's one in 84. toevoegen. Ik denk dat er in 1984. Okay, but that's irrelevant. of in So we've got 1884. 82 is going to lead us to 88. Maar goed, dat is even irrelevant. Het jaar 1882 brengt ons naar 1888 toe. Daar gaat het om. David, the 88 Great Controversy. Who is the target audience? Wie is het publiek die de 1888 uitgave, voor wie David welk says the publiek is world. die uitgave bedoeld? David zegt dat het voor de wereld is. The 1911 is definitely for the world. And so are we all in the... De uitgave van 1911 is zeker voor de wereld. Anybody got a different thought? Zijn we het er allemaal mee eens? Is er een andere gedachte hierover? So
Alyssa thinks it's the 1888 version is for the church, not the world. Alyssa denkt dat de versie van 1888 voor de kerk is, niet voor de wereld. Okay, so we have some disagreement here, and I'm not going to explore that any further. Oké, we zijn het niet helemaal eens, maar goed, we gaan het ook niet verder uitzoeken. Without asking the group here, I'm going to say that we all agree the early writings is for the church. Laten we in ieder geval erover eens zijn dat eerste geschriften voor de kerk bedoeld is. And what is it preparing the church for? En wat is het waar het de kerk op voorbereidt? Sorry? But we're in 1882, so you can't be preparing for 1850. We leven in 1882, we kunnen ons dan niet voorbereiden op 1850 natuurlijk. Okay. Second advent. Okay, so I'm going to suggest that it's preparing them for the Sunday law, not the second advent. Stel dus voor dat het hen voorbereidt op de zondagswet, niet de wederkomst. When you read I'm going to suggest when we read Ellen White's writings, Ik stel voor, als je de geschriften van Ellen White leest, the Sunday law, close of probation, second advent always come as a cluster. They always just come together. dan zie je altijd dat het als een cluster komt. De zondagswet, de sluiten van de genadetijd en de wederkomst. So second advent is correct, but we know what's about to happen is the 1888 history, which is not the second advent. We weten wat er gaat gebeuren, maar het gaat over de 1888 geschiedenis en we weten dat dat niet gaat over de wederkomst. In 82, I'm just going to put them together. Jones and Wagner. In het jaar 1882, ik zal de naam even samenvoegen. Meneer Jones Are they en meneer Wagner. nobodies or are they leading lights in the movement? Zijn dat niets betekenende mensen of zijn het koplopers die het licht in de beweging brengen? Let's take the word leading. Are they lights in the movement or are they nobodies? Zijn ze van geen betekenis of brengen ze licht in de beweging? I'm not asking about the dad, I'm asking about the son. Anyone else? Heeft iemand anders nog iets toe te voegen? Okay. So most people think that they're nobodies and they just spring out of nowhere in the 1888 history. De meesten denken dat het van niet veel betekenis zijn, de Jones en Wagner. But we need to remember when En dat ze zomaar in een when they have the general springen. conference and the controversy occurs, Maar als de generale conferentie ontstaat, you know, controverse only the daarin, movers and shakers, only the leaders are invited to those meetings, those private ones. er werden alleen leiders uitgenodigd voor de bijeenkomsten, die waren privé. These men are already leaders in some capacity in the church. En deze mannen, Jones en Wagner, hadden al een leidingsfunctie in de kerk. Ellen White knows who they are and she's aware of their work. En White kent hen en ze is op de hoogte van hun werk. I don't know how much visibility she has. I don't know what messages the Lord has given her, but she knows 88 is coming. Ik weet niet hoeveel zicht ze erop heeft, maar zij weet dat 1888 komt. Wait, could you just do that plastic at the back? So, she's aware of what's going on. So she's going to publish early writings. Ze is dus zich er bewust van wat er aan de hand is. En ze gaat dus de And geschriften... I'm suggesting she's going to do that to prepare the church for the soon coming Sunday law crisis. Ze gaat de geschriften weer publiceren. En ik suggereer dat het dan is om de kerk voor te bereiden op dat wat komen gaat. De But we've zondagscrisis. used the book, Maar wij hebben the chapter, een hoofdstuk to make a point about a history
that occurred 32 years prior. Wij hebben een boek en we maken daar een punt over vanuit het hoofdstuk 33 dat So I want gaat us to over de see the geschiedenis irony of that. die 32 jaar eerder plaatsvond. Ik wil ook dat we daar de Because ironie if van Ellen White inzien. had any inkling that there was a slavery component to end time prophecy, En White geeft ook aan dat het onderwerp slavernij deel was van de eindtijdsprofetie. or racism, depending on how we want to see it, Of racisme, afhankelijk hoe je dat zou willen zien. you'd have expected her to make some comment or make some adjustment to those early writings. Je verwacht dat ze een opmerking zou maken of een aanpassing zou doen in haar boek, de eerste geschriften. So not only do you see it within the book itself, Spiritual Gifts, Volume 1, Dus je ziet het niet alleen in het boek zelf over spiritual gifts, deel 1. the it being the Sabbath, that's the focus. Het gaat over de Sabbat, dat is iets wat centraal staat. You see the way she's going to use that material after the 1850 history, 32 years later, En je ziet de manier waarop ze dit materiaal gebruikt na de 1850 She's gonna geschiedenis, say- 32 jaar later. that chapter 33, Zegt dus dat hoofdstuk 33, along with the rest of the book, samen met de rest van het boek, Spiritual Gifts, spirituele gaven, is to prepare you for what? geestelijke gaven, is waarvoor bedoeld om je voor te bereiden The op wat? Sunday law, Op de zondagswet. not a slavery test. It's a Sabbath test. Geen test over slavernij, nee, het is een sabbattest. So I want us to understand as we approach that chapter, on several levels, we are out of sync, out of synchronization with Ellen White's thoughts, with Ellen White's thinking. Ik wil dat we zien dus dat het op verschillende niveaus loopt en dat we dus... So I don't know if anybody's got any comments on that or if it worries or troubles anybody, but I want us to be aware of that. Ik wil dus dat we dit goed begrijpen op het moment dat we dat hoofdstuk benaderen, dat we verschillende niveaus zien die niet synchroon lopen met If we'd Ellen gone to White's Spiritual Gifts gedachten. Volume 1 and developed all of this, that would have been one thing. We zijn naar geestelijke gaven gegaan, Because we would be here 2 years before the Sunday law, we zijn daar aangekomen 2 jaar voor de zondagswet. and we could say she's predicting something. En je zou eigenlijk daarmee kunnen zeggen dat ze iets That voorspelt. slavery is going to be the test. Slavernij de test wordt. So we should have gone to Spiritual Gifts Volume 1 if we wanted to have a more solid argument, but we went to early writings. Dus we zouden eigenlijk naar spirituele gaven, volume 1 gaan, om een meer solide argument te hebben. Maar we gingen naar And the eerste slavery geschriften. issue is too late to discuss 32 years later. En het onderwerp van slavernij is veel te laat om dat nog te bespreken, 32 jaar daarna. So either Ellen White is discarding chapter 33 or she views it differently. Dus of Ellen White gooit hoofdstuk 33 weg, of ze kijkt er op een andere manier naar. And so this is just another example of how we relate to inspiration, which is fundamentally different to the church. Dit is dus weer een heel duidelijk voorbeeld over hoe wij ons verhouden tot inspiratie. En die is echt fundamenteel anders dan die van de kerk. It's fundamentally different to Protestantism. Het is ook fundamenteel anders dan protestantisme. It's much more Catholic than Protestant. Het is eigenlijk meer katholiek dan Because now we protestant. claim that we have power or authority to reinterpret inspiration. Omdat wij nu beweren dat we de macht en de autoriteit hebben om inspiratie te herinterpreteren. Any comments?
Commentaar? Melissa? So in 1888, in the United States history in that time, there were many, after emancipation, after 65, a lot of Black people entered the political arena, and more in 1888. I don't want the history, just tell me the point you're making because I can't translate all of that. Sorry. That in the US politics, a lot of white people were getting Black people kicked out of their office. Okay, so the point you're making? That maybe she Wat is was het punt wat seeing u nu that maakt? and preaching against it. So Alyssa says that the political landscape approaching 1888 Dus Alisa zegt dus dat het politieke landschap in 1888 dichterbij kwam. there's still a racial tension that's happening in the United States, even at a political level. Er is in die tijd nog steeds spanning over het over racisme in de Verenigde En- Staten. She's suggesting that Ellen White's going to introduce this book with that statement about slavery because of the political climate. En dat was op politiek niveau zeker te merken. En Alisa zegt dat Ellen White dit boek geeft omwille van de politieke spanning die er fair heerst representation of in what die you said? tijd. Any other thoughts? Om een statement, een uitspraak hierover te maken. So we then discussed the issue of personal is political. Dan bespraken we de kwestie over het persoonlijk is politiek. And I think it's important for us to understand what this means. En ik denk dat het heel belangrijk is dat we dat goed begrijpen voor onszelf, wat dit betekent. Whether you say the political is the personal or the personal is political. Nou, zegt het politieke is persoonlijk of het persoonlijk is politiek. Het is belangrijk om... Recently on the media broadcast, I posted, I can't remember what the format was, but I posted some information. Recent had ik nog iets gedeeld op de Media Broadcast app. Ik weet niet precies meer wat voor formaat het was. About Steve Jobs, Apple, and the Het iPhone. ging over Steve Jobs, Apple en de iPhone. So I hope at least most of us remember why I did that. Ik hoop dat mensen nog weten waarom ik dat had gedeeld. It was a series that was done by the BBC called The New Gurus. Het was een serie die werd gedaan door de BBC, genaamd De Nieuwe Goeroes. And I think the story about Steve Jobs was the first of a 9-part series, or maybe 10. Ik denk dat het verhaal van Steve Jobs een van de eerste was van een 9- of 10-delige serie, een podcast. So there are many points to be taken from that material, that information. Er zijn veel punten die uit dat materiaal gehaald kunnen worden. So what I wanted us to see Informatie. En ik wil dat we zien was that the iPhone was developed dat we zien dat de iPhone was in connection ontwikkeld with the software and the infrastructure of the internet. in verband met de software en de infrastructuur van het internet. So you need all of those three components. Je hebt alle You need drie. an infrastructure, you need software, and you need hardware. Alle drie de componenten heb je nodig. De infrastructuur, de software, de hardware. And what's the purpose of all of those things? En wat was nou het doel van al die dingen? The purpose that I wanted us to see. Het doel wat ik jullie graag wilde laten zien. Very rapid communication. Rapid communication, Bob says. Een vorm Linda? van Oh. hele snelle communicatie, zegt Bob. Linda? It was to be a God. Linda zegt alleen maar om een God te zijn. Anyone else? Basically, when they said the spiritual journey, it was a spiritual. Yeah, journey is the best. So it was about Steve Jobs' spiritual journey. Het ging over de spirituele reis van Steve Jobs.
his dissatisfaction because he couldn't find a guru to guide and direct him. Het ging over zijn ontevredenheid, omdat hij geen goede goeroe kon vinden die hem kon So he leiden en essentially sturen. creates a tool or a system to help people who find themselves in the same situation as he found himself in. Dus hij creëert in wezen een hulpmiddel of een systeem om mensen te helpen die in een soortgelijke situatie als We hij might call it self-help. zich ook bevinden. Je zou het een vorm van zelfhulp kunnen noemen. But what I wanted us to see, Maar wat ik wil dat we goed zien, that this was a religious phenomena. dat dit een religieus fenomeen was. It's not about the information and Google can teach you anything you want to know. It wasn't that. Het gaat niet alleen om de informatie, dat Google je alles kunt leren wat je wilt. So this is about religion, Het gaat over religie. and therefore the component that Linda said about God is involved in this. En daarom wat Linda zei, het component God is ook That you can betrokken. find God by yourself with these tools. Dat je door middel van deze hulpmiddelen God zelf zou God kunnen is the vinden. truth. Truth is about information, and you can find anything you want to know without anyone's help. God is de waarheid en de waarheid gaat over informatie en die kun je vinden zonder hulp van iemand. And today things have developed so far. Now you've got, if I can use that term, a priest to guide you. En vandaag de dag zijn de dingen zo ver al ontwikkeld dat je nu een soort van priester hebt, als die term mag gebruiken, om je te leiden. Which we call AI. Wat we nu noemen AI, Currently Artificial it's ChatGPT, but that will change soon enough. It will be something Intelligence. else. Momenteel ook ChatGPT, maar dat snel ook veranderen in weer iets anders. So why did I want us to see that this was a religious story? Dus waarom wilde ik jullie eigenlijk laten zien dat dit om een religieus verhaal ging? So there were a couple of things I wanted us to see. Dus er zijn ook een paar dingen die ik ons wil laten zien. If anybody's got any thoughts, they can share them. Iemand die ideeën heeft, kan die ze graag delen. Go ahead. No? Okay. So one of them was that religion and culture. Er is geen There is verschil, no difference between religion and culture. er is geen verschil tussen religie en cultuur. They're two sides of the same coin. Het zijn twee kanten van dezelfde medaille. For this group over here, we'll call them the Nephilims, culture controls them. Deze groep hier noemen we ze de tempeldienaren. Cultuur controleert hen. For the Levites, it's religion. Voor de Levieten is het religie. If I can just use it in that term. Als ik het op deze manier, in deze termen kan zeggen. So I'm saying this is a religious phenomena. Dus ik zeg dat dit een religieus fenomeen is. And that's fine as it is. En dat is prima. But we'll call it the strength. What is the beauty? What is the strength of this system of religion? Zullen we het een kracht noemen? Dus, wat is de schoonheid van deze kracht in Before we dit answer, religiesysteem? Voordat we antwoorden, we're doing a recap of what? geven we een overzicht van wat. What are we recapping? Wat herhalen we? You said we're not recapping the Sabbath. We've done that bit. We hebben het nu niet meer What over de were we Sabbat, dat hebben we al gehad. I went all the way down the board. Where are we on the board now? Helemaal naar beneden op de whiteboard. Waar staan we nu? We did that. We're going to go back to it, but we did that. Dat hebben we ook gedaan. We gaan er nog wel naar terug, maar We're recapping the personalist political. That's why we're talking about this story.
We herhalen het onderwerp over het persoonlijke is politiek. En dat is waarom we Okay, hierover so praten. this is a religious phenomena. Oké, dit is dus een religieus fenomeen. It's not just En cultural. niet alleen maar cultureel. It's not just the information highway. Het is niet alleen maar de snelweg van informatie. It's the narrow path. Het is het smalle pad. To, depending on what your taste is, to nirvana. Het leidt afhankelijk van wat je smaak is. Nirvana. Or what was the term that was used in the recent UK camp meeting by Catherine? Of wat was ook alweer die term die werd gebruikt in een recente campmeeting van Catherine? Penny said utopia. Penny zegt het woord utopia. I want us to see all of these things because it parallels our experience, our theology. Ik wil dat we deze dingen zien, want de overeenkomst moeten we zien. Okay, so what's the promotion? What's the strength? We're here, person is political. Dat over de ervaring, over onze theologie, oké. Of this religious experience. En wat is dus de kracht die we When I hebben? take my phone and I'm going to have a religious experience, what's the power? What's the beauty of this? Wat is de kracht? Wat is de schoonheid van deze religieuze ervaring? Linda. Als ik mijn telefoon pak en ik ga een religieuze ervaring So hebben, Linda says there's a cohesiveness or a coming together. dat is dan de kracht. En Linda zegt dat er een samenhang, een samenkomen is. Anyone else? So what I took from that Wat ik er dus uit opmaak, is that this tool, is dat dit gereedschap, those three deze components, 3 componenten, allows me to have a religious experience mij in staat stellen een religieuze ervaring te hebben. by myself, Helemaal in mijn eentje, zelf. which is what? Wat is dat? Which is personal, Dat is only persoonlijk. personal. Alleen persoonlijk. So now I can have a personal experience with God. Dus nu kan ik een persoonlijke ervaring met God hebben. And someone standing next to me En iemand die naast mij staat, will have their personal experience with God. die hun persoonlijke ervaring met God zullen hebben. Will it be the same or different? Zou het dan hetzelfde zijn of anders? It will be Het different. zou natuurlijk anders zijn. So we're familiar with the term, I think here, divide and conquer. We kennen misschien de uitspraak over verdelen en verover. So when we go back to the history of the rise of radical feminism, Als we teruggaan naar de geschiedenis van de opkomst van het radicaal feminisme. and we have all these women who are facing difficulties, En we zien dan al deze vrouwen die moeilijkheden ondervinden. they're all having what kind of experience? Die hebben allemaal wat This one voor, or this one? en wat voor ervaring zijn ze Making it easy. allemaal geweest? Wat voor They're all ervaring? having a personal experience. Ze hebben allemaal een persoonlijk verhaal, een persoonlijke ervaring. They think Waarvan zij denken, something has to change. hier moet iets veranderen. And Penny said they have to come together. En Penny zegt, ja, ze moeten ook samenkomen. So when they come together, they realize they've been deceived. En als ze dan weer samenkomen, dan zullen ze zich realiseren dat ze zijn This is not bedrogen. a personal experience, Dit is niet een persoonlijke ervaring, it's a political one. het is een politieke ervaring. And we're using that word, but we've defined political in its broadest sense already. We gebruiken dit woord, maar we nemen het woord politiek gedefinieerd in de breedste zin van zijn betekenis. There's a conspiracy going on, if we can say that, if we can use it that way. Er is een samenswering gaande, als we het zo kunnen noemen.
So you can only understand the political when something changes. Je kan het politieke alleen begrijpen als er iets verandert. What change must happen to understand the political? Welke verandering moet er plaatsvinden om het politieke te begrijpen? You have to come together, Linda said. Je moet samenkomen, zegt Linda. There is something special and unique Er is iets speciaals, er is iets unieks. that's shown in the 66 books, Het wordt getoond in de 66 boeken. which is what? Wat is dat? You have to come together. Het is dat je moet samenkomen. God's kingdom on earth is not about an individual experience. Gods koninkrijk op aarde gaat niet over een individuele ervaring. If a spirit prophecy quote comes to your mind, if we can paraphrase it, Als er een citaat van de geest der profetie in je opkomt, kunnen we er dan eentje even parafraseren. God is not gathering something, God is gathering something. God verzamelt niet iets. I'll do the first one then. God is not gathering individuals. God verzamelt niet individuen. God is saving a people. God redt een volk. It's all about group or groupthink. Het gaat allemaal om een groep, om groepsdenken. That might sound bad, but if I use the word synchronization, that might be a more pleasant word to hear. Het klinkt misschien slecht, maar als ik het heb over het woord synchroniseren, dan is dat misschien een aangenamere manier om erover na So te we all denken. think, well, I'll just call it the internet now. The internet is a good thing. Laten we het over het internet hebben. Dat is And I'm not saying it's not. iets goeds. Ik zeg niet dat het internet I'm niet not saying don't goed use is. it. En ik zeg niet, gebruik het niet. But what I am saying Maar wat ik wel wil zeggen, is this idea of individualism is dat het idee van individualisme is not something that's good. niet iets is wat goed is. It's something that is in opposition to God's plan of salvation. Het is iets wat tegengesteld is aan Gods verlossingsplan. And all of these individuals or corporations or the state, En al deze individuen, of bedrijven of de staat, their objective to control us, and I don't want to sound conspiratorial, hun doel om ons te controleren, en ik wil niet als een of andere complotdenker klinken, or help us, or make money, depending on how you view of it, ons helpen of geld verdienen, afhankelijk van hoe je het bekijkt, is to divide and conquer. heeft te maken met het verdelen en het So you veroveren. don't understand what is happening. Dus je begrijpt niet wat er gebeurt. Now, I haven't watched the movie The Matrix, but that is exactly what's going on in that story. Ik heb de film The Matrix niet gezien, maar dat is precies wat er gebeurt in dat verhaal. There's a system that doesn't want you to understand what is actually going on. Er is een systeem en het systeem wil niet dat jij begrijpt wat er werkelijk aan de hand is. And the internet, I just say the iPhone, but this whole experience has weaponized this issue here. En het internet, en ik noem gewoon eigenlijk alleen even de iPhone, maar dit hele systeem is gewapend om hier And I don't want to be bezig te critical zijn. of this, Ik wil er niet kritiek op hebben, but the fact that we as a movement have become comfortable with Zoom maar het feit dat wij als beweging heel comfortabel zijn geworden met het gebruik van Zoom, which is a kind of a halfway house of individualism, wat eigenlijk een soort van tussenvorm is van dit individualisme. is you can have Sabbath in your pajamas
Want je kan naar een samenkomst op Sabbat komen of op Zoom en gewoon in je pyjama You gaan can go zitten. to church and be eating breakfast at the same Je time. kan een soort van naar de kerk gaan en je ontbijt tegelijkertijd eten. All things you cannot do, Al die dingen kan je niet doen, you wouldn't dare do, zou je niet durven doen, you wouldn't be allowed to do die je niet zou mogen doen, if we came as a group and worshipped together. als we als groep zouden samenkomen en samen zouden komen om te aanbidden. So we as a movement have slipped into this arena Dus wij ook als beweging zijn afgegleden in deze arena. and if you just take this one principle here, you can see we're falling foul of the truth. En als je dit ene principe hier neemt, dan kun je zien dat we in overtreding So- zijn met waarheid. If you can see that tell me when you can hear me. De verbinding is slecht. Hij vraagt, vertel wanneer je Oké. me kan horen. So Dus, we are falling foul of this issue. We're failing. we vallen voor dit probleem. We zijn When we falende. come to this idea of this principle of the personal is political, We komen tot het idee met het principe, het persoonlijk is politiek. and I'm not saying I have a solution to the problem, but I want to point the problem out. Ik wil niet zeggen dat ik een oplossing heb voor het probleem, maar ik wil wel het probleem aan de kaart stellen. Because this is weaponizing the principle of division and conquer. Omdat dit principe zich bewapent om te verdelen en te veroveren. Okay, any questions or any thoughts? Oké, zijn er vragen of gedachten nog? So, in our last presentation, Dus in onze laatste presentatie I said we need to use, there are others, but we need to use Eden to Eden and the person is political daar zei ik, we moeten de lijn van Ede naar Ede gebruiken en het persoonlijk is politiek. to help us to answer the question Om ons te helpen de vraag te about beantwoorden Sabbath keeping over het houden van Sabbat. and how we should view it, how we should approach it. En hoe moeten we daar naar kijken en hoe moeten we daarmee omgaan? Hoe moeten we dat The benaderen? spirit or the letter. Naar de geest of naar de letter? So, as a group, we're happy that this line as it's written is correct. En als groep zijn we blij dat deze regel zoals die is geschreven goed is, klopt. No one has corrected it as far as I recall. Deze lijn heeft niemand gecorrigeerd voor zover ik mij kan herinneren. And we began talking about Eden and ending in Eden. Zij begonnen met het praten over Ede en we eindigden ook And in we Ede. spent quite a bit of time trying to understand what that symbol or that concept meant. En we hebben veel tijd besteed om te begrijpen wat dat symbool of dat concept dan betekent. When he talks about Eden to Eden. Wanneer de lijn spreekt over So we Eden naar picked Eden. up 5 points. We hebben 5 punten opgepikt. We said this was at the beginning, it was before sin, there was equality, this was the kingdom of God, and it was on the new earth. Dus we zeiden dat dit is aan het begin. Het was voor de zonde, er was gelijkheid en dit was het koninkrijk van God. En dat Beginning, was op de nieuwe aarde. before sin, Begin voor zonde, Equality. gelijkheid, kingdom of God, koninkrijk van God and the new en de earth. nieuwe aarde. And the translators have got a copy of this board on your chat. De vertalers hebben So kopie. I added the word new here. Yesterday we didn't have that. Ik heb dit woord
nog toegevoegd. Gisteren stond dat er nog niet. And then we went to the end, the omega, En toen gingen we naar het einde, naar de omega. and we tried to understand what that Eden meant there. En we probeerden te begrijpen wat de ede aan deze kant van de lijn And we saw it had all the same principles, We the zagen same ideas, dezelfde principes, zagen we weer terug, dezelfde ideeën. it's the end of sin, Het einde van de zonde, equality, gelijkheid, kingdom of God, koninkrijk van God. and we came to the conclusion that this was on the new earth after the En we millennium. kwamen tot de conclusie dat dit dan ook is helemaal aan het einde, na het millennium, de nieuwe aarde. Not on the board here, but we went after the second advent. Niet hier op het bord, maar we gingen ook naar de wederkomst. We went into the 1,000 years, Na de wederkomst gaan we in de 1000 jaar, het millennium. and we saw that sin had not really come to an end. We zagen dat op dat moment nog de zonde nog niet echt tot zijn einde is gekomen. Satan and Satan's angels are still alive and well. Satan en zijn engelen zijn dan nog steeds levend, gebonden op de aarde. And near the end of the 1,000 years, Pas aan the wicked will be resurrected. Pas aan het einde van de 1000 jaar zullen dan ook de goddelozen nog worden opgewekt. And I made the point that if you looked at the two sides, there could be a possibility that Satan would win. En ik maakte het punt dat als je kijkt naar de twee kanten, er mogelijkheid zou kunnen zijn dat Satan zou winnen. So the sin problem hasn't really ended. Dus het zondeprobleem is nog niet helemaal compleet voorbij. So that's why we had the new earth, not heaven. Daarom hadden we het hier over de nieuwe aarde, nog niet over het millennium in de hemel. So that was our suggestion. People, please comment or message if they have a different opinion. Dat was hier onze suggestie. Als er mensen zijn die nog commentaar hebben, schrijf een bericht. Kom op mij toe What we met saw, een andere mening. Maar wat we zagen, the great test that precedes the end is gender and sexism. wat we zagen dat de grote test die kort voor het einde is, voorafgaat aan het einde, is gender en seksisme. So we're all familiar with this chiasm. Dus we zijn allemaal goed op de hoogte van dit chiasme. So I don't want to trouble people, but I just want to explore something. Ik wil mensen hier niet mee lastig vallen, maar ik wil gewoon even iets ontdekken. Let's go to heaven, Laten we naar de hemel gaan, de the nieuwe new aarde. earth. We've got equality there. We hebben daar gelijkheid. So I want to just ask people to describe what they think equality will look like in the new world when sin is all done away with. En ik wil mensen uitnodigen erover na te denken om te beschrijven hoe gelijkheid er dan uit zal zien op de nieuwe I want us wereld. to Als zonde voorbij explore or is. try and explain how we view equality. What do we think it even means? Hoe kijken we naar gelijkheid en hoe denken we, wat betekent het? When you look to, well, I'm just going to say heaven mostly. When we look to heaven, what do we think equality looks like? What are you imagining that place to be? Het over de hemel hebben en naar de hemel kijken, hoe stellen we ons dan voor dat de gelijkheid daar is op die plek? Linda. Heaven before sin, everybody is, well, there was a hierarchy. Okay, so Linda says there's going to be hierarchy. Linda zegt dat er een vorm van hiërarchie is. Carry on. Probably not. Oh, not hierarchy? Oh, geen hiërarchie. Well, we're going to have God in Christ and then we're going to be us. I don't think we're going to be equal to that. So there's hierarchy. Dus er is hiërarchie. So when we talk about equality, Linda says that sure there's equality, but
het over gelijkheid hebben, dan zegt Linda, ja, tuurlijk is er gelijkheid. Maar So under equality, there's hierarchy. dus onder het woord gelijkheid zien we Anything else? het woord hiërarchie. Of that, you've got equality in the sense of men and women. So Linda says men will be equal to women. Linda zegt, mannen zullen gelijk zijn aan vrouwen. So you believe there's going to be men and women? Dus je gelooft dat er mannen en vrouwen zullen zijn. Bodies, and there is no qualifications. Maybe there is no gender. Okay, so Linda's not sure if there's going to be men or women. Oké, nou, Linda is ook niet zeker of er nou man of vrouwen zullen Okay, zijn. but she says that human to human, they're all going to be equal. Maar mens tot mens zal in ieder geval gelijk zijn. Okay, so now she's been forced to shift because now she's saying the 144,000 Maar ook daar wordt ze gedwongen om van gedachten te veranderen, omdat natuurlijk de 144.000 anders are zijn. different to the rest. Anders zijn dan de rest. And yesterday people were saying that we will be teaching them. Gisteren zeiden de mensen dat wij The people who have died in the past. anderen zullen onderwijzen. Dat wij mensen die in het verleden zijn gestorven, Anything else, anyone? te onderwijzen. Alyssa? Are we supposed to be equal to God? So Alyssa says Dus Alyssa zegt that we're going to be equal to God. dat we gelijk zullen zijn aan God. We're going to be the counterpart. Dat we de tegenstander zullen zijn. Of de So there won't be this tegenstander, de hierarchy. tegenhander, de counterpart. And I think Dus deze Penny said the hiërarchie same. zal er niet zijn. Any other thoughts? Andere gedachten? Bob? Knowing that Jesus is God, King of the universe, you have to understand he came and represented himself as a servant. And so that ties in with understanding that the counterpart and that we all serve one another and there's equality. I don't see a hierarchy. So Bob says that our model of being a king is wrong. Dus Bob zegt dat het ons model van een koning zijn verkeerd is. And that Jesus is a servant king. En dat Jezus de dienende koning is. So when we talk about our experience in heaven, Dus als we het hebben over onze ervaring in de hemel, it's going to be the experience of serving one another, not ruling over one another. dan zal de ervaring zijn dat we elkaar dienen, niet dat we over elkaar heersen. Okay, will people be richer? Will some people be richer than others? Zullen andere mensen rijker zijn dan anderen? Penny said no. Penny zegt nee. So Linda says we're all going to have different crowns. Linda zegt dat er verschil zal zijn in de kronen die we krijgen. Sarah? Oh, you said the same thing. Oh, okay. So we're going to have different crowns. White also said that, Go ahead. also said that nobody cared. So Ellen White said everybody was satisfied with their own crown. Dus Ellen White geeft natuurlijk ook aan dat Except iedereen me. tevreden is met zijn eigen kroon. Because while I could say that it's fair, Behalve ik, hoewel ik kan zeggen dat het natuurlijk eerlijk is, I'd be beating myself up that I didn't get more stars.
Zou ik mezelf natuurlijk wel kwalijk nemen dat ik niet meer sterren heb gekregen. Unless God changes me in the twinkling of an eye and I think differently. Tenzij God natuurlijk verandert in een oogwenk, waar ik natuurlijk anders over denk. Bob, We cast, all of us cast our crowns at Jesus' feet. so Bob says we'll cast our crowns at Jesus' feet. Bob zegt dat we allemaal onze kroon voor de voeten van Jezus zullen werpen. But we do take them back. No, Maar de vraag is, ja, oh, nemen we die dan so- ook weer terug? so I think that we like a graduation, we throw our hats in the air and we collect them back. Net als bij het afstuderen, dat je je hoed in de lucht gooit, maar dan ja, zoek je toch je hoed weer op en dan pak je hem weer. And Bob said he hadn't heard that before. So I might be wrong. En Bob zegt ja, dat hij dat nog nooit eerder heeft gehoord, dus ik kan het natuurlijk ook mis Okay, I hebben. know I'm smiling, but these are serious points. Please remember Oké, that. ik weet dat ik lach, maar het zijn natuurlijk echt hele serieuze onderwerpen waar we het over hebben. Onthoud dat, alsjeblieft. This goes back to the ground that we're going to have a mantle to sell it on, so. Somebody else, so, I don't know why we're belaboring the point, but you will be happy, I'm telling you. We have, crown, whatever your crown looks like, because they're not happy. You're not going to heaven, because, I mean, the people are going to be there are going to be happy. Okay, so Kathy said that, according to her memory, and I think she's correct, we have a shelf in our homes where we place our crowns. Cathy zei dat ze zich nog kan herinneren dat er staat geschreven dat we thuis een plank hebben waar we onze kroon opleggen. And she said, unless I'm happy with my crown, I can't get to heaven. En ze zegt, als ik niet gelukkig kan zijn met mijn kroon, kan ik Okay, niet so in I'm de not hemel going to komen. fight that. Oké, dus dat ga ik niet aanvechten. So this is our view of equality. Dus dit is hoe wij kijken op gelijkheid. The 144,000, 144.000. no one mentioned that only they can enter the temple. Iemand heeft gezegd dat alleen zij de tempel binnen kunnen gaan. They seem to be treated special. Ze lijken speciaal behandeld And te gaan worden. I think the group here believe that all those millions of others won't be jealous or envious. En ik denk dat de groep hier denkt dat alle andere geredde mensen, die miljoenen, miljarden, niet jaloers of Which I afgunstig zullen find zijn. it hard to believe, to be frank. Wat ik persoonlijk eerlijk gezegd moeilijk kan geloven. Kathy, I think that's what you in mind, and the same one I'm going to take to heaven with me. but you thought, where's the divinity part? Ik denk dat dat een menselijke geest is. And not just the humanity next to that. Okay, so I'm talking about jealousy and envy. We hebben het hier nu over jaloezie en afgunst. And Kathy said, these are human emotions. I've got to have more divinity in me. Cathy zegt dat het meer menselijke emoties zijn en ik des te meer goddelijkheid. And that's probably been my problem for a Yes, few right. decades. Dat is waarschijnlijk mijn probleem You're not. That's okay. voor een paar decennia. Go ahead. Not wanting what somebody else has. Happy to pay versus that fancy. Okay, so everybody says I'm too nice to be envious. Oké, iedereen zegt dat ik veel te aardig ben om jaloers te zijn. You don't have to. They don't want to translate that. I've never heard that before. They're not going to translate Penny. So, okay, this is the great test. You have to translate her. David was an earthly king, and yet his idea was that he would be satisfied with being a doorkeeper in God's kingdom. Okay, so I've got a Bible verse that talks about David being happy with the lowest position in
the sanctuary service. Dit is een Bijbelvers, een psalm waarin David spreekt over dat hij tevreden is met de laagste positie als deurwachter in Gods koninkrijk. Dat hij ook So we'll tevreden put is. these thoughts together. Okay, separate to our emotional response. Oké, ik heb deze gedachten Separate samengevoegd. to our emotional response to the concept of equality. Los van onze emotionele reactie op het concept van gelijkheid. It seems to me that based upon just these few points, and there are a fair few more, Lijkt het mij, gebaseerd op slechts deze punten, en ik denk dat er nog een paar zijn, that we're not all as equal as we might think. dat we niet altijd gelijk zijn zoals we misschien denken. Or as they say about communism, Of zoals ze over communisme zeggen, there are some more equal than others. sommigen zijn gelijker dan anderen. You get the irony of that statement. Als je de ironie van deze uitspraak begrijpt. So I don't want to explore it now more, but I want us to really think about what we envisage equality to look like. Dus ik verken het nu niet meer, maar ik wil dat we echt nadenken over wat we, hoe we zien, hoe we gelijkheid Because moet uitzien. here, Omdat hier, oh, did you say something? No. Because here, this is a shadow. This test of sexism or equality is a shadow of what this experience will be. omdat hier de test van seksisme een soort schaduw is van de ervaring die we daarna zullen gaan hebben. And I'm not really worried too much about that, but that was just the introductory thought to make us think about what this test is about. Ik maak me daar niet al te veel zorgen over, maar dat is gewoon een inleidende gedachte om ons aan het denken te zetten over waar deze test dan over gaat. So let's flip back to the beginning. Laten we even teruggaan naar het begin. What did equality look like there? Hoe zag gelijkheid er hier uit? We're on the new earth. We zijn op een nieuwe aarde. Humanity hasn't fallen yet. Well, that would be here. De mensheid was nog niet gevallen, dat is ongeveer hier. Just before number 1. Kort voor nummer 1. So we're in this history, just before that. We bevinden ons in deze geschiedenis, kort daarvoor. What does equality look Hoe like? ziet gelijkheid er hier uit? Oh, We know that Lucifer was the highest angel. However, that translates, and when Jesus revealed, or when the Godhead revealed the equality that Jesus had with the Godhead, Lucifer wasn't happy with that. okay, so Bob's taken us back into heaven Oké, Bob neemt ons terug nog voor die tijd in de hemel. before the creation of humanity. Voordat de schepping van de mensheid But I think plaatsgevonden. we established yesterday this was the new earth Maar ik experience. denk dat we gisteren hebben vastgesteld dat dit de nieuwe aarde-ervaring Did was. anybody have any comments on that? Iemand nog commentaar hierover? I was just gonna say, Go ahead. he would not have been made to feel less than Adam. So Linda said Eve was not made to feel lower than Adam. Linda zegt dat Eva heeft zich niet lager, minder waardig te voelen dan By Adam. whom? So Adam wouldn't make Eve feel lesser than him. Adam zou Eva niet het gevoel geven dat ze minder waard is. Any other thoughts? Say that again. That they shared responsibility. So Alyssa said that they shared responsibilities. Lisa zegt dat ze de verantwoordelijkheden als mens hadden Equally, verdeeld, gelijk hadden gedeeld.
suspicion that it wasn't. Okay, because- so Alyssa says they shared responsibility, but not equally. Oké, dus Alyssa zegt dat ze de verantwoordelijkheden delen, You say more? maar niet gelijk. No? Carol? So Carol said that she was Adam's counterpart. Dus Carol zegt dat ze Adams tegenhanger So was. we've got counterpart. Dus we hebben het hier over een tegenhanger. And I think someone said that over here, equal to God, counterpart. Ik denk dat hier iemand dat ook had gezegd. Gelijk aan God, een tegenhanger van God zijn. And then Alyssa says that they're not equal responsibilities. I think you said something along those lines. En dan zegt Alyssa dat ze niet de gelijke verantwoordelijkheden hadden. Ik denk dat je iets in de Anyone krant else? zei. Oh, Iemand anders nog iets? Kathy? I just think of the first book of the five that series and the prophets and being patriarchs and prophets. I mean, how it starts out with the garden and they're just working together, building their garden home, you know, with the forward and everything, and just as I think it is, they had true equality and they went around and did the duties that God assigned them to do in taking care of the earth. So Kathy says that she goes back to read Patriarchs and Prophets. Cathy zegt dat ze teruggaat naar patriarchen en profeten. And they're working together in the garden. En ze werken samen in de tuin. In de hof van Eden. Sharing the work. Ze delen het werk. Nikos? Any other comments? Zijn er nog andere opmerkingen? Go ahead. So I'll elaborate a little bit more on why I don't think they're equal responsibilities. Just give us some examples. So Adam was given the job of naming. Yeah. So So Alyssa says that Adam was given the job of naming the animals and Eve wasn't. Dus Alyssa zegt dat Adam de taak kreeg om de dieren een naam te geven en Eva niet. So that's one example that she's given. Dat is een voorbeeld die ze gaf. Anything else? she wanders off, so leads me to think that there's division somehow. Division isn't about equality. Division is rebellion. So she spoke about Eve leaving and there's a division. And I said that division is not to do with equality. It's about rebellion. Ze gaf als voorbeeld ook dat Eva afdwaalde. En Go ahead. dat afdwalen is niet, heeft niet te maken met gelijkheid, He might have said something to her. maar dat het een rebellie There is. could have been a breakdown in that equality to make her do that. Okay, so now we're presuming things. I don't want to go down there. Oh, My understanding is when God created all the animals on this earth and Adam named them, it was only after Adam named them and recognized that he didn't have a counterpart, like he saw the male and female of everything else, that then God made Eve. So Eve wasn't even present when Adam did that. I don't know how there would be a. so one example that was given about inequality Er was een voorbeeld gegeven was over regarding the naming ongelijkheid, of the animals. wat te maken had met het geven van een naam aan de dieren. But it's been pointed out that the naming of the animals was done before Eve was En created. er werd hierop gewezen dat het namen geven van dieren al gedaan werd Okay, voordat so Eva they're in the was garden geschapen. Oké, ze zijn dus in de tuin. and there's a big boulder or a big rock to move. Ze zijn in de tuin en er is een groot rotsblok dat verplaatst moet worden. Who would be the one to move it?
Wie zou dan degene zijn die de rots moet verplaatsen? Angels, some said angels. So someone said Engelen. angels, but I think they made that one up. Engelen zeggen ze hier, maar ik denk dat dat verzonnen is. Also, Alyssa gave the wrong answer, saying they work together. Lisa gaf het verkeerde antwoord door te zeggen dat ze samenwerken. And Kathy said there were no boulders. Dat hij zegt, er zijn helemaal geen grote rotsen te verplaatsen in de Hof van Eden. So I could have come up with a different example. The point I wanted to make was, Ik kan ook met een ander voorbeeld komen, maar het punt wat ik wilde maken is, who was stronger? wie was sterker? So the congregation here doesn't know who was stronger. Dus de mensen die hier zitten weten niet wie er sterker waren. I would direct them to the book that Kathy mentioned, Patriarchs and Prophets, and it tells you. Wil je verwijzen naar het boek dat Kathy net noemde, Patriarchen en Profeten? En daar wordt je verteld. So there's a pear on a high up branch, Er zit een peer op een hoge tak. and unless she's going to get on his shoulders, who's the one that's going to be able to reach that? En tenzij ze op de schouders van Adam gaat staan, wie is dan degene die erbij kan? Adam. Adam. You just go to the same book and it tells you. In hetzelfde boek wordt je verteld dat ze fysiek So niet gelijk physically they're zijn. not equal. And that's built into the engineering of human beings. Dat is ingebouwd in de bouw van menselijke wezens. And besides some variation, it's pretty much retained over the last 6,000 years. En afgezien van wat variatie is dat de afgelopen 6000 jaar vrijwel hetzelfde gebleven. Any thoughts on that? Iemand daar nog een verschillende gedachten over? Alyssa? Sounds to me that we're getting into, 1 Corinthians 13, everybody has different parts. different- They've all got the same parts. The different skills, the different, Oh, talents. so now Alyssa's saying people have got different skills. Oké. Elissa zegt dat mensen verschillende vaardigheden hebben, Different talents. verschillende talenten. But it doesn't make us less equal. Alyssa says it doesn't make us less equal. Het maakt ons niet minder gelijk. So you don't see something built into the system that women are physically weaker, shorter than men. You don't see that as inequality. Dus je ziet dat iets ingebouwd in het systeem, dat er daardoor ongelijkheid ontstaat. Tell me the word that you use to describe that, or the concept. If not, you don't want to use equality. What concept is that? Tel me het woord, welk concept, als we het niet over gelijkheid hebben. You can be equal but different. One second, Ron. You can be One second. I'm just asking Alyssa. Differentiation, different, if there's, variation. No, that's not variation. God engineered that. That's not variation. That's not 6 generations down and there's some variation. So she said, Alyssa said this is variation, and I'm suggesting that it's not. Elissa zegt dat het gaat over variatie, maar ik zeg dat dat niet zo is. Because if God created 2 beings, the same height, the same weight, the suggereer same dat als size, God 2 wezens schiep, met dezelfde lengte, hetzelfde gewicht, dezelfde hoogte. 5 generations down, there'd be differences 5 generaties later zouden er verschillen zijn, because of environmental impact. vanwege de invloeden van hun omgeving. But it milieu. starts off different. Maar het begin is wel anders. Oh, Ron. Well, 2 people can be equal but different. I mean, treating somebody equally doesn't mean that they can do everything that you can or that you can do everything they can. So Ron said that because they were created
different sizes, it doesn't mean they're not equal. Rob zegt dat ze op verschillende maten zijn geschapen. So Betekent niet dat why ze were they created different sizes? niet gelijk zijn. En waarom zijn ze dan verschillende So grootte Ron says he geschapen? doesn't know, Ron zegt dat hij dat niet weet. and I think none of us know, Ik denk dat niemand het van ons weet. Waarom? but I think it's important for us to try to understand the mind of God. Maar ik denk dat het belangrijk is voor ons om te proberen de gedachten van God te begrijpen. Because if you were creating something, Want als jij iets zou creëren, I'm guessing with your current understanding of what we'll just call that equality is, ik denk dat je met je huidige begrip, as Linda said dat het gewoon yesterday, gelijkheid is, zoals Linda gisteren zei, you'd create a socialistic structure, dat God een socialistische structuur which is creëerde. code word for they would be the same. Het codewoord is voor dat ze hetzelfde zouden zijn. That you would envisage in your mind, Maar je kan je in gedachten voorstellen if you make someone bigger and stronger than the other person, dat je als je iemand groter en sterker maakt dan de andere persoon, and you give them free mind and free will, geeft ze een vrije geest, een vrije wil, what's going to happen? wat gaat er dan gebeuren? Bob says we've seen it before. So you already know what's going to happen. Bob zegt dat we het al eerder hebben gezien. We weten wat er gaat The bigger gebeuren. person will overpower and control the smaller one. De grotere zal de kleinere overheersen, in controle hebben. So that's the danger. En dat is het The gevaar. question is, why is God doing this from the very beginning? There must be a De reason. vraag is, waarom doet God dit? Vanaf het begin af aan al. Daar moet toch een reden voor zijn. Sarah, you had a point earlier on, sorry. Sarah, je had al eerder een punt, sorry. So Sarah's speaking about, as an introductory thought, that Eve is created from Adam's rib. Sarah introduceert de gedachte dat Eva is gemaakt uit de rib van Adam. Yeah, so that shows that really the equality we imagine isn't the way God looked at it. Okay, so without defining it, Sarah has said, Oké, zonder definitie the way we look at equality definiëren, isn't the same way that God looks at dat equality. de manier waarop wij naar gelijkheid kijken niet dezelfde manier is waarop God naar gelijkheid kijkt. I don't know if this is her Ik point, weet niet of dit haar punt is, but I just want to add this additional thought on. maar ik wil hier nog een gedachte over toevoegen. We've already said that God's going to make them different sizes. We hebben al gezegd dat God ze in verschillende maten heeft gemaakt. So physically, they're not equal. Dus fysiek zijn ze niet gelijk. And then the way God creates them is different. En dan is de manier waarop God ze schept ook nog And we anders. can put a positive spin on that. We kunnen daar natuurlijk een positieve draai aan geven. As Paul tries to do. Zoals Paulus dat bijvoorbeeld doet. Probeert te doen. But again, if you were in the design business, Als jij in de als jij and ontwerper you were bent trying to create a perfect en world, je zou een perfecte wereld willen creëren, would you take the second person and create them from body part of the first? zou je dan een tweede persoon maken en die maken uit de lichaamsdelen van de eerste? I don't think you would do that. Ik denk niet dat je dat zou doen. We don't even understand equality, but we understand that much. Ik denk niet dat we
gelijkheid zo heel goed begrijpen, maar because zoveel is- begrijpen we in ieder geval niet. it's inherently wrong and it's going to lead to problems. Want het is natuurlijk verkeerd in zichzelf en dat zal uiteindelijk ook voor problemen zorgen. So on 2 counts so far, Dus 2 punten tot nu toe. we've seen that there is some inequality. Zien we dat er toch een enige vorm van ongelijkheid is. Now, I'm not arguing that you can make it all look good and say there are differences. Ja, ik beweer niet dat je er allemaal goed kunt laten uitzien en But I want us to understand how we view the equality message, what it means to you. dat je ook alle verschillen zou gaan laten zien. Maar wat ik wil dat we goed begrijpen is hoe we de When gelijkheidsboodschap you go from weergeven. the beginning to the test to the end. Wat betekent het? Van het begin van de test naar het einde. Back in the day, we're on this bottom line, not the top one. We zijn op de onderste lijn, niet de bovenste. I call this 144, and that would be Miller. De bovenste gaat over de millerieten en de onderste over de 144.000. Somewhere in this history from 2001 to the Sunday Law, Ergens in deze geschiedenis van 2001 tot aan de zondagswet we had a very simplistic idea of what the Sunday Law test was going to be. hadden we als beweging een zeer simplistisch idee over hoe de zondagswet eruit zou zien. We have no political or societal concept or model to see what is coming. We hadden geen politiek of maatschappelijk concept of model om te zien wat er komen gaat. And all you have are a few words of inspiration to build your whole life around. En alles wat je hebt zijn maar een paar woorden van inspiratie om dan verder je hele huis op voor te bouwen. And I don't think there's any way of getting around that. That's part of the experience we need to go through. Ik denk niet dat er een manier is om dat te omzeilen. Ik denk dat het gewoon een ervaring is die wij moeten doormaken. I think we're in this history, in the early reign, Dus ik denk dat we in deze geschiedenis zijn, in de tijd van de and vroege without regen. trying to mess this line up, We willen deze lijn niet door elkaar brengen. what would number 1 be using that terminology? Als we in termen van deze spreken, hoe zouden we die dan noemen? No, using this terminology here, what would this waymark be? Als we uit termen van de 144.000 lijn Bob zegt Sunday Law. hoe noemen we deze wegmarkering dan? Bob zegt de zondagswet. Anyone else? That means we agree or disagree? Okay. Alyssa says no. Elissa zegt And nee. the other 3 is Sunday Law probation. So maybe that's. Okay, so I'm going to put Sunday Law here. Oké, dus ik plaats hier zondagswet. This is the great test. Dat is de grote test. So we're here, Dus we bevinden ons hier. and back in the day, we were here. En terug waren we. Now, I don't want to create waymarks in here, Eerder deze dag waren we daar. En ik wil hier geen wegmarkeringen nog but neerzetten. there's a consciousness in the movement that we're in the agitation of the Sunday Law. Maar er is een bewustzijn in de beweging dat we ons bevinden in de agitatie van de Could zondagswet. someone find the 𝗔𝗶𝗀𝗲𝗃 quote for that? Kan iemand daar een I'm citaat pretty sure it's in the Great Controversy. uit het grote conflict over opzoeken? So we're just looking up the agitation of the Sunday Law. That's not the phrase that you need to look up. It's not quite said in that way. Parafraseerd is niet helemaal precies op die manier gezegd, maar we zoeken dan
Because Dus waar het when we over used to zegt talk over about it on this line agitatie over de at the zondagswet. top, Toen we het over deze lijn hadden, we hier weren't in bovenaan, the agitation. waren we niet in de agitatie. How do I know we weren't in the agitation? Hoe weet ik dat we toen nog niet in de agitatie zaten? How did I know, or how am I saying that when we spoke about the forthcoming Sunday law here, the Time of the End magazine, however you want to conceptualize it, because that was pre-agitation. Omdat dat allemaal heeft plaatsgevonden voor de agitatie. Dat was allemaal Oh, we can't find it yet. pre-agitatie. The question enforced in the Sunday laws over the why we're agitating that so long ago. Yes, agitation, that's it. It's great controversy. Yeah, 605. Yeah. So agitation Agitatie is great controversy. wordt 605, gesproken over agitatie Paragraaf. in het grote conflict, pagina 605, 605. paragraph 3. Pagina 605, paragraaf 3. Now I know how it's written. It kind of infers that we're doing the agitating. Ik weet niet precies hoe het is geschreven, maar het I'm not impliceert dat discussing wij who's doing the de agitating agitatie in real life. doen. Ik wil niet in de discussie gaan over wie die agitatie veroorzaakt in het echte I'm leven. going to paraphrase, but in the statement it says something like the soon coming. Ik ga parafraseren. Er staat iets geschreven over wat binnenkort komt. With the inference that thinks that something can be seen. Met de gevolgtrekking dat iets gezien kan worden. So someone is going to the politics. Dus iemand gaat naar de politiek. And they're saying we can see En ze zeggen dat we kunnen zien what has been predicted. wat voorspeld is. So there may be different people who are doing the seeing and doing the predicting, but that's not what the point I want to make. Dus het kunnen verschillende mensen zijn die een scène maken, een scène doen, een Before voorspelling the doen. Sunday law, Maar dat is niet het punt wat ik wil maken. Voor de zondagswet, in society, voor de zondagswet in de samenleving, you have to see evidence of what you were already preaching about. moet je een bewijs zien van datgene wat je al aan het verkondigen was. And when we spoke on this line, the 144,000 line here, Toen we spraken over de 144.000 lijn hier, how much evidence did we have of the soon coming Sunday law? hoeveel bewijs hadden we toen over de spoedig komende zondagswet? 0, 0. none. 0. Geen, niks. It was all based upon what we read in inspiration. Allemaal gebaseerd op dat wat we lazen in inspiratie. So now we're on this line. Dus nu bevinden we ons op deze lijn. We've predicted based upon Alpha and Omega, or Eden to Eden, Die we hebben voorspeld op basis van Alpha en Omega, of Ede naar the Ede. great test is gender, sexism, equality. De grote test gaat over gender, seksisme en And we've moved gelijkheid. along the line sufficiently We zijn flink opgeschoven over de lijn, that we're now confident that we can see dat we er nu zeker van zijn dat we kunnen this zien test in society being developed. deze test in de samenleving zich aan het ontwikkelen is. And
I'm arguing that we're in the agitation. En ik beweer dus dat we ons bevinden in de agitatie van de zondagswet. And in this class, we're not discussing what that waymark was En or is. tijdens deze presentatie hebben we het daar nu niet over wat dat That if is. it's past or we're just in it. So the reason why this is important Of dat we het hebben aangenomen is of dat we er I net in want to now zitten. use En dit is dus belangrijk. personally political. I want to use personally political differently. Ik zal nu het persoonlijke is politiek even anders gebruiken. I just want us to take the concept of a personal experience and the societal Ik experience. wil gewoon even dat we het concept van een persoonlijke ervaring en een maatschappelijke ervaring zien. So don't get confused about that. Raak daar nu even niet over in de war. Politics is politicians. Politiek is politici. And what's the job of a politician? En wat is de taak, wat is het werk van een politicus? No, the job is not to get re-elected. Represent the people, Het volk vertegenwoordigen. to govern the people, Om het volk te besturen. to guide and govern the people, Te leiden en te besturen. to make laws. Om wetten te maken. Right here. Law. Okay, so we're expecting a law here. Dus we verwachten een wet hier. Don't get tripped up by that, Laten we daar niet over struikelen. because I think there's more to learn about that issue. Want er is meer te leren over het onderwerp. So as we look to the political arena, we're expecting a law. Dus als we nu kijken naar de politieke arena, dan verwachten we dus een wet. Or laws, Alle wetten, or the way the government governs. of de manier waarop de overheid aan het regeren is. It's ethos, Het is ethos, which is normally connected to laws. wat normaal gesproken verbonden is met de wetten. And then there's your personal En experience. dan is er ook nog je persoonlijke ervaring. So it may be Dus het kan that zijn dat the societal test een maatschappelijke test may well be different to your personal experience. So I just want to point that out. Het kan heel goed verschillen met je But persoonlijke because we're in the ervaring. agitation, Daar wil ik alleen even op wijzen. we're all having a personal experience, whether you're a man or a woman, In de agitatie zitten, we hebben allemaal een persoonlijke ervaring, of je nou man of vrouw bent, single or married, alleenstaand of getrouwd, parent or child. ouder of kind bent. We can see what's happening in the world. We kunnen niet zien So wat we er... should already have a pretty good idea of what this law is going to be about. We kunnen niet goed zien wat er in de wereld is. We hebben wel een vrij goed idee. We zouden wel een goed idee moeten hebben We'll van wat put deze wet gaat doen. Sunday laws. We gaan over I think we should already have a good idea of what they're about. de zondagswet. Ik denk dat we al een goed idee moeten hebben If that's the waar case, deze wetten over gaan. Als dat het geval is, when it comes to your personal lives, als het om jullie persoonlijke levens gaat, these laws may not impact you directly. deze wetten hebben misschien niet direct gevolgen And that's voor u. something that, if true, is not a phenomena that we used to understand in this model of a Sunday law. En dat is iets dat, als het waar is, geen fenomeen is. Maar we gebruiken dit model
van een zondagswet. Because in that Sunday law model, that test touches everybody, man, woman, and child. Want dat In a really personal and literal sense. die zondagswet raakt, dat model raakt iedereen, man, vrouw of kind. And Op een hele persoonlijke en letterlijke in the zin. agitation En in de agitatie that we're experiencing die we now, nu ervaren, we don't have time to discuss what the agitation, like a definition, a working definition of what that we means. hebben nu geen tijd om te discussiëren over wat wat de definitie van agitatie is. So I might be wrong, but I'm proposing that the agitation looks the same as Sunday law. Ik kan het mis hebben, maar ik stel voor dat die agitatie die er hetzelfde uitziet als bij de zondagswet. So if we were to go round the room in our small group, Als we in onze kleine groep zouden rondgaan and I were to ask the political landscape, the issues that are confronting society, are they directly affecting you? het politieke landschap, I think the vast majority of you you'd say no. waarmee de samenleving wordt geconfronteerd, heeft dat rechtstreeks invloed op jou. Ik denk dat de And meerderheid this van jullie nee is zou zeggen. a territory that we're unfamiliar with. Dit is een gebied waarmee we niet vertrouwd zijn. Because we're so used to this model, the 144,000 old model. Omdat we zo gewend zijn aan het oude model. Het model van de 144.000. Either there's going to be something significantly different that will touch each of us personally, individually. Of er zal iets wezenlijk anders zijn dat ons persoonlijk, ieder persoonlijk van ons zal raken. Which we have no visibility of at the moment. Waar we op dit moment geen zicht op hebben. Which means we're not in the agitation. Wat betekent dat we nog niet in de agitatie zitten. Which impacts our concept of Raffia, Panium, Ukraine. All of that comes into question then. Wat natuurlijk invloed heeft op ons concept over Raffia, Panium, Oekraïne. Alles But if it's daarvan all komt dan in het correct, gedin. Maar als het dan allemaal klopt. when we start looking we haven't listed what the agitation is. I understand we haven't done that. Ik snap dat we nog niet hebben opgesomd wat de agitatie dan But inhoudt. if we did, Als we and dat we deden, had 3 points, say, en we hebben 3 punten, I'm sure there would be at least a good sized minority, if not the majority, in this room that would say that doesn't directly affect me. maar ik ben er dan eigenlijk zeker van dat er op zijn minst een grote meerderheid And I think in that's deze kamer zou something zeggen that dat het mij niet direct. we need to understand and get to grips with. Dat het iets is wat we moeten begrijpen, proberen vat op te krijgen. Bob, At some point, even if an individual isn't affected directly by it, ultimately, everyone's affected because everyone has to make a choice. so Bob says even if we're not directly affected, we all have to make a choice. Dus Bob zegt dat we een keuze moeten maken, zelfs als we niet direct worden getroffen. And I think we should all agree with that. En ik denk dat we het daar allemaal mee eens moeten zijn. So that is true. Dus dat is waar. But my point is that it's a different reality than the reality only a few years ago we believed that we were going to experience. And I think it's important for us to see that. Maar het is mijn punt dat we een aantal jaar geleden hadden we een andere realiteit. Toen geloofden we dat
reproductive dat gaan rights ervaren, dat is belangrijk om dat te zien. affects all of us. Reproductieve rechten, rechten om voor te But planten, it doesn't affect us all gaan ons allemaal aan. personally. Maar het raakt ons niet persoonlijk. Not in the same way as a universal Sunday law. Niet op dezelfde manier als een universele zondagswet. So there's a personal element that we all have to get our lives in order with. Dus er is een persoonlijk element dat we allemaal ons leven op orde moeten krijgen. The movement has to get its house in order with respect to sexism and equality. De beweging zelf moet zijn huis op orde, zaken op orde brengen als het gaat om seksisme en gelijkheid. And I think those concepts are important when we start asking what equality looks like at the very beginning. En ik denk dat deze concepten belangrijk zijn als we ons gaan afvragen hoe de gelijkheid er aan het begin uitzag. Because our personal experience of equality may not be the same experience that we have when it comes to the Sunday law equality issue. Omdat onze persoonlijke ervaring van gelijkheid misschien niet dezelfde is die we hebben als het Okay, gaat om we've run out of gelijkheid time to get any further. tijdens de zondagswet. Oké, we hebben nu niet meer zoveel tijd om verder te In gaan. closing, I just want to make the following observation. Tot slot wil ik nog even de volgende opmerking maken. It's a comment that Bob made earlier. Het is iets wat Bob iets eerder zei. So it's in the history before Eden, in heaven. Dus het gaat over de tijd in hemel, nog voor de schepping. So in heaven, Dus in de hemel, if you were an observer, als jij een waarnemer I zou think zijn, if you looked at those two, we'll call them people, als je dan kijkt naar de twee personen, we'll call him Jesus and Lucifer. we noemen ze Jezus en dan Lucifer. If you looked at them, how Als je naar they're hen zou treated, kijken, hoe ze behandeld werden, how they behave, hoe ze zich gedroegen, the work they do and the responsibilities they have, het werk wat ze doen en de verantwoordelijkheden die ze hadden. I think you could be forgiven for believing that they are equal. Ik denk dat het je vergeven There's zou no kunnen evidence worden dat that je gelooft dat ze gelijk zijn. Jesus is the superior of Lucifer. Er is geen overduidelijk bewijs zichtbaar dat Jezus meer is hidden. dan Lucifer. Meerdere is. So- Het is zo verborgen. When we consider how the great controversy begins, Als we bedenken hoe het grote conflict is begonnen. I agree with Bob, but I have a slightly different perspective of it. Ik ben het eens met Bob, maar ik heb een iets andere It kijk does erop. begin with the subject of equality. Het begint met het onderwerp gelijkheid. And the one that is being harmed or hurt En degene die gekwetst wordt, of pijn wordt aangedaan. the one that is experienced injustice, Degene die onrecht wordt aangedaan. Bob doesn't like the word me to use injustice because he knows I'm attacking God, I'm guessing. Bob houdt niet van het woord onrecht, want hij weet natuurlijk dat ik daarmee God een soort van aanval. We'll only need to open Denk a ik. few books like I show you story after story of God's injustice. We hoeven alleen maar een paar boeken open te slaan en dan kan ik je het verhaal na verhaal over Gods onrecht laten zien. From a human perspective. Vanuit menselijk perspectief. But it begins with inequality here. Maar het begint hier met ongelijkheid. And the person who is being hurt is Lucifer. En de persoon die hier gekwetst wordt is Lucifer. Because
He says, Jesus and I are equals. Everybody knows that. And I'm not being treated equally. Want hij zegt, Jezus en ik zijn gelijk. Iedereen weet dat. En ik word niet gelijk behandeld. I'm not being treated fairly by God. Ik word niet eerlijk behandeld door God. And the reason why some of us have problems with looking at that story from that perspective is because we think we have a clearer view of things. En de reden waarom sommigen van ons een probleem hebben met het bekijken van het verhaal vanuit dat perspectief is omdat we denken dat we een duidelijker beeld van deze dingen hebben. But yesterday, we spoke about empathy. Maar gisteren hebben we gesproken over empathie. And they wonder why we don't have empathy for Lucifer En ze vragen zich af waarom we geen empathie hebben voor and the Lucifer. experience that Lucifer had to go through. En de ervaring die Lucifer moest ondergaan. And the pain that Lucifer had to experience. En de pijn die Lucifer moest ervaren. Because we just passed it off as a test, the great test. Omdat we Because hier if it's net the de great grote test test, it must have been Lucifer's great test. hebben besproken. En het moet de grote test zijn, want het was But it's all ook flipped on its head Lucifers now. grote test. Maar het staat nu allemaal op zijn kop. Because the great test isn't about equality, Want de grote test gaat niet over it's gelijkheid. about recognizing his inequality. Maar het gaat over het herkennen van zijn ongelijkheid. So I just wanted to make that point. Dus dat punt wil ik even duidelijk maken. We talk about equality in parabolic terms. We praten over gelijkheid in And what is stressing this gelijkenistermen. movement, what is causing stress to it, En wat het heel erg belast, is transitioning from a theory or an idea, a parable, to reality. is de overgang van een theorie, van een idee, gelijkenis naar de werkelijkheid. Because every time I bring up reality, Want iedere keer als ik de realiteit ter sprake breng, the size, the rim, de grootte van de velg, people want to stay in the parable and excuse it. willen mensen in de gelijkenis blijven en het goed And that's praten. fine in the parabolic world, En dat is prima als je het over een gelijkenis hebt. where we all claim to be radical feminists here at the agitation. Maar we beweren allemaal radicale feministen te zijn hier bij de agitatie. But the movement doesn't even know what the kingdom of radical feminism looks like. Maar de beweging weet helemaal niet eens hoe het koninkrijk van het radicaal feminisme We're not eruit ziet. settled on how that operates. We zijn er nog niet over uit hoe dat opereert. And if we say this is the kingdom of radical feminism, En als we zeggen dat dit het koninkrijk van radicaal feminisme is, which is the same setup that you would have had before the creation of the earth, wat ongeveer dezelfde opstelling zou zijn die je zou hebben gehad voor de schepping van de aarde. one thing you know, Eén ding dat je that weet, the subject of equality is not settled. is dat het onderwerp van gelijkheid niet is gevestigd. It's not settled at the beginning. Het is niet It's not settled at the beginning. geregeld in het begin. And therefore, it shouldn't be a surprise that we have no idea what radical feminism even looks like politically. Daarom zou het eigenlijk, is het ook geen verrassing dat we nu aan het einde geen idee hebben hoe radicaal feminisme eruit ziet, Let's close with prayer. politiek gezien. Laten we afsluiten met gebed. Dear Lord, we thank you Lieve God, we danken u that you continue to teach us dat u ons blijft leren, as blijft we lesgeven. discuss the line of Eden to Eden,
wij de lijn van ede naar ede bespreken, we discuss what the personal and political means to each of us, bespreken we wat het persoonlijke en het politieke voor iedereen van ons betekent. as we meditate upon the importance of coming together as a body, Als we dan ook mediteren, nadenken over het belang van het samenkomen als één lichaam. not only the importance, but the necessity. Help Niet us to alleen have het a belang, maar clearer ook de understanding noodzaak. Help ons dat een duidelijker beeld te krijgen. of what it means on this planet, Van wat het betekent op deze planeet. in this world of sin, Deze wereld van to be zonde, radical feminists, om dan ook een radicaal feminist te zijn. to understand what equality is in our personal lives, Om te begrijpen wat gelijkheid inhoudt in ons persoonlijke leven. and to begin to understand what the political test or tests will be. En om te beginnen te begrijpen wat de politieke testen And how zullen zijn. important it is En hoe belangrijk het is that we need to have sympathy and particularly have empathy for those around us. dat we sympathie en vooral empathie moeten hebben voor de mensen om ons heen. Because we may not enter into the same experience as them, literally, Omdat we misschien niet duidelijk dezelfde ervaring hebben als zij. but you are teaching us that it's necessary to enter into that experience emotionally. Maar u leert ons dat het nodig is om emotioneel in hun ervaring te stappen. We thank you for this camp meeting, Bedank u voor for the deze time we've had together. campmeeting, deze samenkomst, de tijd die we samen In hebben Jesus' doorgebracht. name, amen. In Jezus' naam. Amen.